Tot zover de derde divisie. We gaan naar de kelder van het amateurvoetbal. Want in de 5e klasse D, daar is Heur oppermachtig. Ze kunnen 3 wedstrijden voor het einde al kampioen werden. Maar ze afgelopen zondag wel gewonnen werden. Of het nu in de eredivisie is, of de derde divisie, of misschien wel in de 5e klasse D van de KNVB Zuid 2 voetbalcompetitie. Het maakt niks uit. Als ze kampioen kunnen werden, dan is er get te vieren. En zo vieren ze het in Heur. Let wel, dit is de aanvang van de wedstrijd. We moeten nog beginnen. Heur is nog niet kampioen, maar het hele derby is uitgelopen, zo ligt het wel. En ze hebben er zin in. De tegenstander van vandaag is SVV. En dat is een ploeg uit Zwartbroek. En die staan helemaal onderaan. Dus voor hen natuurlijk ook wel eens leuk om een wedstrijd te spelen voor zoveel publiek. Maar ze weten dat ze het heel zwaar gaan krijgen tegen haar. Want dit is de kampioen van de 5e klasse D. Daar is iedereen ervoor in. En als het vandaag niet is, dan is het wel volgende week. Maar ja, als er zoveel man op de tribune staan en er wordt vuurwerk afgestoken. En er lopen spelers met de vlag van het team met het veld op. Het lijkt wel de Champions League. Maar het is toch echt gewoon het voetbalveld in Heur. En dan wil ze hier vandaag natuurlijk gewoon kampioen worden. Ambiance ten top. En wat een sfeer om zo'n wedstrijd in te beginnen. De enige achtervolger in die 5e klasse D is Roggel. En die ploeg kan vandaag, als Heur tenminste wint, op 12 punten achterstand komen. Ja, dat is natuurlijk nooit meer goed te maken. Zeker niet in de 3 wedstrijden die nog resteren natuurlijk. Hoe Roggel hier en daar tegen de get mindere tegenstanders punten heeft verknooid. Het Heur die punten wel gepakt. Dus kan de ploeg zomaar eens boven de 60 punten gaan eindigen dit seizoen. Pas 8 keer kreeg de ploeg een doelpunt tegen. En ze scoorde er zelf al meer dan 70. Het gevaar dat Heur eigenlijk wel toe is aan een plek in de 4e klasse. Doelpunten maken en leef zo snel mogelijk. Dat is natuurlijk de opdracht van Heur. Want wie sneller dat ze de voorsprong hebt, wie sneller dat het feestje kan beginnen. En de eerste kans van de wedstrijd die komt hier aan. Genboetespel, Koen Meewissen met het shot en de redding van Sven Evers. 39 jaar inmiddels, wat dan toch over routiniers hebben in de goal. Die Zwartbroek hebben ze er een van 39 in de goal staan. Dan de bal over de zijkant. Komt het bij Tom van der Sterre, de topscorer van Heur. Van der Sterre met de voorzet, doet voorbij de keeper. En komt er een shot? Nee, dat komt er niet. Bal weggewerkt. Het is wel voor het publiek natuurlijk wachten op de openingstreffer. Daar komt pas een bal over de zijkant. Koen Meewissen. Voorzetten, nu dan. Hoe te dreigen shoten. Over. Tom van der Sterre met de kans. En opnieuw geen doelpunt. De tegenstander is Zwartbroek. En dat is een ploeg die al heel veel doelpunten tegenkreeg. En maar weinig punten pakken dit seizoen. Eigenlijk een Ajaxse 6e klasser. Terwijl er opnieuw een kans in de maag is voor Heur. En weer de redding van de keeper. En in tweede instantie dan Max Evers die scoort. De rechtsback metgelopen. En met een lopje over de verdedigers van Zwartbroek Heur brengt hij de toesploeg op voorsprong. Maar in de kampioenswedstrijd scoren is natuurlijk altijd speciaal. Ook al is het tegen een mindere tegenstander waar ze wel van Mos winnen. Met zoveel publiek op de tribunes die speciaal voor dit gekomen zijn, dan wil ze even laten zien waar ze in huis hebben. Lekker veel publiek, dat geniet. Het zou ook druk blijven deze middag. En Heur staat op voorsprong, dus dan kan het niet meer misgaan, zullen we maar zeggen. Voorzien in een vrije trap voor de gasten uit Zwartbroek. Welke recht op de keeper af. Aaron Theeuwen, zoals gezegd, pas 8 doelpunten tegengekregen dit seizoen. En hij zal vandaag ook wel de 0 willen haaien. Bal snel naar Tom van der Sterre en die is doorgelopen. Moet dan even terug kappen, draaien. Nou, zoeken maar goed. Van der Sterre, daar is er. Oh, niet. En dan 2-0. Nee, afgekeurd. Doelpunt gaat niet door. Boetespel gevlacht en gegeven. Het was Koen Meewissen die de bal het laatste aanraakte. En die stinkt blijkbaar boetespel. Dus het feestje gaat in dit geval eventjes niet door. Ingooien voor Zwartbroek. De overtreding gezien door de scheidsrechter. Dan zijn ze het niet met in aan de kant van Heur. Joran Bijl achter de bal, de aanvoerder. Gaat de bal voorzetten. En dan de kopbal naar binnen. De gelijkmaker. Het is Daan Siro die heeft gescoord. En dan gebeurt datgene
We nemen eens rekening met het gehaaien. Zwartbroek komt terug in de wedstrijd. Pas 4 punten gehaald. 79 doelpunten tegengekregen, maar zelf toch al 26 keer gescoord dit seizoen. Dus Zwartbroek is niet een ploeg die niet kan scoren. Het is een domper voor haar, want ze zullen moeten gaan rusten met een gelijkspel. De voorsprong staat nog niet op het scorebord. En dus gaan we kijken of het in de tweede helft wel gaat lukken. We zien een overtreding en de vrije trap is voor haar. Overtreding op Tom van der Sterre. Dan meldt zich daarvoor de aanvoerder Emiel Dame. En de heeft al eens een paar keer vrije trappen ineens binnengeschoten. Gaat dat nu weer lukken? En de voorzet is natuurlijk ook een optie. En die gaat er komen. Daar is de voorzet. Bal weggekupt. En weggewerkt. Opnieuw een kans niet verzilverd. Zullen ze zenuwachtig weer bij haar? Nou, het publiek in ieder geval wel. Het zal toch niet misgaan. De voorzet is niet goed. Bal weggewerkt. En het loopt nog niet zo wie het moet lopen bij haar. En het loopt ook niet zoals in allemaal die andere wedstrijden. En dan zien we de zorgelijke gezichten bij het publiek. Want een overwinning, daar heeft wel iedereen eigenlijk rekening met gehouden vandaag. En een corner voor haar. Bal draait achterin. En dan overgekupt. Tom van der Sterre zit de kop tegen de bal. Ik heb hem diagonaal binnen. En de bal gaat over de goal. En dan staat het dus altijd nog maar 1-1. Mooi gegeven naar de zijkant. Er moet de voorzet komen. En dan weggewerkt. Weer geen doelpunt. Voorzet was van Jeroen Peters. Nu dan, de voorzet. Daar komt er. Oh, wie kan ze missen? Het is Jeroen Peters die de voet tegen de bal zit. Maar eigenlijk in een soort nieuwe voorzet gaf. In plaats van op goal te zitten. Heur, nu volop in de aanval. Mooi metgegeven. Uithalen. En de redding. Sven Evers staat in de weg. Weer geen doelpunt voor haar. Lange bal, vrijgegeven. Nou, en in Uithalen dan. En de redding van Sven Evers is op dit moment dus daar in de weg. Op dat shot van Emiel Dame. Wel nog de corner natuurlijk. Daar komt er. Bal voor. En nu dan? Van de lijn gehaald. Is de bal over de lijn geweest? Nee, is voor de lijn gered. Lange bal. Komt er door dan. En weer de redding. Sven Evers redt. En Heur is volle pin aan het aanvallen. Het shot was opnieuw van Tom van der Sterre. En het is weer niet de goal. Emiel Dame gaat de bal maar weer eens indraaien. Goed metgegeven. Daar is er! En hij gaat binnen! De grootste man van het veld heeft gescoord. Het is Hans Mooibroek. Met misschien wel de winnende treffer van deze wedstrijd. En daar mogen we nog wel een keer bekijken in de herhaling. Het liggende voorzet, maar de bal stift er over de keeper heen. Een prachtig lopje van Hans Mooibroek. En het staat 2-1 voor haar. En dan is de opluchting er bij het publiek. En nu kan het kampioensfeest echt gaan beginnen. Komt er nog een 3-1. Voorlangs. Maar nu is het natuurlijk niet meer zo erg. Want haar staat op voorsprong. En als keeper Aaron Theeuwen nog maar een keer in de doeltrap neemt voor het laatste eindsignaal. Haar is kampioen en promoveert naar de 4e klasse. Het feest kan beginnen op het sportpark in Heur. SVV en een waardige tegenstander, uit Zwartbroek, staan wel laatste in de 5e klasse, maar we hebben er een echte wedstrijd van gemaakt met alle ingrediënten. En terwijl het vuurwerk ontstoken wordt in Heur, is er nog maar één ding te doen en dat is het kampioenschap vieren. Ja, het hing al een beetje een log vandaag, maar dan moesten we toch nog even afmaken. Ja, het was een spannende wedstrijd, joh. Het was niet goed, maar we zijn gewonnen, dus daar ging het om. Hè. En we zijn nu eindelijk kampioen, dus. Er waren heel veel kansen in het begin. En gewoon de eerste helft wel een beetje nonchalant. Zoek ze, Zwartbroek werd sterker. Ze hadden niet hele grote kansen, maar wij werden minder.
En ja, 1-1 in de rust. We hebben dat al ook uit het gelijk horen of achter stingen. Maar ja, dat is heel erg als we de toes moeten spelen met die sterke aanhang, dan komen we er altijd wel bovenop. Hè. En wat gaat er nu gebeuren? Een feestje? Douchen en flink soepen dan nog. Ja, dankjewel.